Ja, dit is de weg van Epe naar Vaals door het Veilende Bos. Normaal rijden hier auto's met soms wel 50, 60 km per uur. De weg is afgesloten omdat er allemaal bomen en takken op de weg liggen. En ook wordt ook niet gestrooid omdat dit een beschermd natuurgebied is. Op bijna 300 meter hoogte is het Veilende Bos bij Vaals dé plek in Limburg waar de sneeuw het langst blijft liggen. Staatsbosbeheer is hier al dagen bezig om afgebroken takken en omgevallen bomen te verwijderen. De schade aan de natuur valt mee. De schade aan materiaal valt ook mee gelukkig. De schade aan mensen valt gelukkig ook mee. Alleen het werk, dat is veel, want overal liggen bomen en takken om. Wandelaars in het gebied zijn alert, maar nemen het risico van een vallende tak of boom op de koop toe. Lekker rustig. Mag voor mij altijd zo zijn. Is mooi. Ja. En wat foto's aan maken. En moet vaker zijn deze sneeuw. Niet bang voor takken die vallen? Nee, ben ik niet bang voor. Nee. We letten er wel op en het zijn er behoorlijk wat. Maar we hebben er nog één horen kraken, maar gelukkig niet in onze richting. Dus, En nu mevrouw? Veel bomen gezien op de weg, dat wel, maar niet zo bang, nee. Gewoon ervan genieten? ja, dit is, Ieder jaar proberen we. Ja. Ja. Als er een beetje sneeuw ligt, dan is dit altijd een van de mooiste plekjes van Nederland, denk ik. Wat is uw advies aan wandelaars? Kom zeker genieten van dit sprookjesachtige weer. Maar luister goed, kijk goed om je heen. En als je het niet vertrouwt, loop dan terug en loop niet door. De verwachting is dat de doorgaande weg van Epe naar Vaals nog wel enkele dagen afgesloten zal zijn voor het verkeer.